kopen. Wat is dit? Volgens mij moet ik een bed van AFEC kopen, maar dan moet ik er wel een beetje meer in verdiepen. Dat zal ik eens even laten uitzoeken. De naam AFEC. De personeelsvereniging had de verzekering van arbeidsbeleid en kwaliteit. Hè? Dat is wat dus AFEC zegt. Maar als je AFEC doet, je eigenlijk eerst van, want je eerst opdrachten tegen Albert Riemersma, Veriga en Roel Kok. Dan ben je de A weer van Albert Riemersma, de V van Veriga en K van Kok, AFEC. Ja? Ja. En, maar zo had verder toen de personeelsvereniging dat we makkelijk is dat vest kunnen maken bij AFEC. Weet je nog hoe het in het begin van de AFEC hoe het toen uitzag? Ja, weet ik er maar wat van. Zie, ben in een vakantie zitten, daar staat een gebouw in Renen neemde dat. Dat heb je eigenlijk zo'n vergaderzatie. En daar ben ik in begonnen. Waren er in die tijd ook alle volle fabrieken in die omgeving? Nee, nog net zo volle. Zo, de Riemersman neemde ik eenmaal, die had mij de AFEC gebloten. Maar Riemer heeft zelf toen mijn eigen fabriek gehad met Bennewijn. Die heb een Bennewijnfabriek. En dat vind ik een aardig grote fabriek, daar werk ik nou wat mee toe. Ja? Oké. En later is Hubert fabriek aan, Hubert hier nog op veen gaan. Ze staan hier dan weer iedere keer ombouwd en ombouwd en ombouwd. Steeds groter. Ja, steeds groter en steeds groter gebouw van maken. Goedemorgen, wij doen een afspraak met Henk Kempenaar. Ja. Doeg. Go. Hoe lang werkt u hier al? Ik werk hier al bijna 19 jaar. Dus ik zorg ervoor dat het schuim dat aan de andere kant gemaakt wordt, dat verkocht wordt. Dat het gemaakt wordt, verkocht wordt, dat de mensen hun rekeningen krijgen, dat de mensen de spullen op tijd krijgen, dat het gemaakt wordt. Dat de spullen ingekocht worden om het schuim te maken. En al die dingen doen we erbij. Hoe werden vroeger gemaakt? Nou, eigenlijk toen wij hier begonnen in 1927 maakten we niet eens bedden. Daar zijn we pas later mee begonnen. In het begin maakten we eigenlijk meubilair, kastjes en tafeltjes en eigenlijk alles wat met staal te maken. En later zijn we pas spiraalbodems gaan maken. Jullie weten wat spiraalbodems zijn? Nou, dat is eigenlijk een soort bedbodem, die jullie thuis waarschijnlijk ook wel hebben. Waar waarschijnlijk jullie allemaal plankjes in hebben. Ja, nou, en wij maakten die plankjes in, maar wij deden daar een spiraal in. Het is allemaal ijzerdraad geweven in een net. En dat kan ik zo meteen ook wel even laten zien in de fabriek wel even hierachter zo meteen. En dat net gebruikten wij in plaats van die plankjes. Hoe lang ga je op bij de AFEC werkt? Ik had er 30 keer best. 30 keer op AFEC, ja. Ja. Ik ben er in 48 gekomen en in 88 ben ik in de vulling. Kan je ook nog wat vertellen over de machines van de AFEC? Ja, daar is nog heel wat te vertellen. Want ik zei straks al, de eerste dat we de wevers in. Hè? De netwever. Maar toen moesten de matrossen in was. En dat deed wel je met een spanboek, met de hand. Draaien ze de vers oprekken en dan vers los je met de hand. En dat deed een machine, die koest de net, dus je dan die koppen weer zo, die koest er zo inhangen. En dan lust er omhoog, met de spand. Dan komen de zitstangen in hoor. En dan druk je op een knop en dan worden 4 voor 8 losse takken niks maken. 4 worden op de voorkant, 4 worden op de achterkant. Dan weer de hele matras geleerd. Ik kon ze uitpakken en dan weer geleerd. Dat weer de eerste grote. Dat weer een hele grote. Wat vonden de meesten in de omgeving van de AFEC?
geweldig. Oké. Ja, geweldig in Nieuwert. Het weer de beste fabriek hier in Noorwegen, die het best betellen. Meneer Pasma, Bedankt dat we hier mochten wijzen. En voor de medewerking. we hopen dat het een leuk filmpje wordt. Mooi, dank u. Kunt u iets meer vertellen over de vitrinekast? Jawel. In de vitrinekast staan eigenlijk allemaal oude spullen van vroeger. Zoals we vroeger gebruik maken van bijvoorbeeld de boekhouding. En je zag, tegenwoordig wordt alles op de computer gedaan. En hebben we helemaal boekhouden, dat wordt niet meer geschreven. Vroeger werd nog alles echt in de boeken zelf geschreven. Nou, daarnaast zie je nog een aantal oude reclamevoorbeelden. Je ziet nog allemaal oude reclamefoto's. En je ziet nog een oude bus daarboven in de foto met allemaal reclame erop. Zo zag het er 20, 30, 40 jaar uit.